Fieldlab houdt in dat we eigenlijk de ideeën van de boeren gewoon uitwerken in projecten. Zien van wat kunnen die ideeën opleveren en kan elke ene wat aan gaan. Nou, dat idee, en dat is, dat hebben we mogelijk gemaakt met de regio-deal Noord-East-Friesland. Het Fieldlab-project komt nu aan de eind, maar sluit aan met een klapper. Een documentaire hoe geerwerken in de landbouw en een inspiratiemerk om in contact te komen met andere boeren. De boeren die hadden in het begin ideeën, maar om het uit te werken, ja, dat valt het uit af. Maar dat ze maar binnen, hebben ze bijna maar, dan komen die ideeën. Ze inspireren echt maar, ze worden enthousiast. Dan hebben ze er zin aan. Ondernemer Bianca stiert maar haar crème op de inspiratiemerk en zet haar in voor geerwerkingen binnen de landbouw. Daar ben deze markt natuurlijk wel heel geschikt voor. Dus je wist wat er dien wordt in een regio, waar het misschien bij onhekje kiest. Wat voor goede initiatieven en ideeën aan te leveren. Want er gebeurt een heel soort in onze regio. Hoewel het project nooit aan de eindkamer is, bloot de gedachte efter het project bestaan. We zorgen ervoor dat het collectief wordt, als ze verbanden sluiten en dat het echt bestaan blijft, dat je dat langer terugzetten. Als je een goed idee hebt, leeft er iets, pak het beter en doe er wat mee.